is woensdag 9 maart, de dag dat Nederland in de ban is van de stemfee. Frieske bouwbedrijven het lid op een noos krijgen. Dit is mijn uitspraak en daar moet u het mee doen. En hier rond tafel hebben we toen de opmerkelijke zaken van de verkiezings. Dit ben ik. Goeien en welkom bij Bient. Net alleen nog verkiezingsjaar, want tussen Lauwerzee en Haas liggen koersen om de Waardzeekust. De bewoners daar die moeten toerisme in. Er kunnen stranden komen, meer musea en hele lekkere restaurants. Dat zou goed wezen. Het zou misschien wel de redding wezen voor Noord-Friesland. Het is natuurlijk een krimpgebied en de economische activiteiten die ben er wat in. En toerisme is echt een kans. Als ik dat zie van bijvoorbeeld in Duitsland wat er gebeurt, nou, daar heb ik wel jaloers op wijzen. Maar dat mag je wel ontwikkelen en dat gaat net vanzelf. Ja, we hier een reltje op het stembureau van Skielge. Politici die stemfees maken. En toch wel redelijke opkomstcijfers. Ja, er is weer van alles te beleven op de dag die het zien wordt als een van de belangrijkste verkiezingseer. Ja, omdat hoe de uitslag nog net een soort decisie is, ruchtje wij u hier in Bient even op al die zaken om de verkiezingen heen. En dat doe ik maar bestuurskundige Rieks Ozinga en collega Douwe Boesma van de internetredactie. Heren, welkom. Douwe, daar heeft de hele dag zitten te sneupen op ziek naar mooie zaken op het internet. En ja, daar kunnen we net om de trend van de dag heen. Ja, de stemfee. Ja, alles en iedereen roept op om stemfees te maken. En dat was een redelijke ding in Friesland. We zijn altijd maar wat een is een stemfee? Een stemfee is, de basis is, nou, je selfie, dat is een foto van die zelf maakt je. En een stemfee is een foto van die zelf maakt je in het stemhokje. Heel spannend. Ja, heel spannend. Ja, je moet het een beetje spannend zien te maken. Dus, maar we hebben wel een paar leuke kriegen. Ze zien Jelmer Roosendal, die stuurde in uit Drachten. Deze? Ja, die stuurde hier, die had wel even heel creatief bezig. Ja, wat heeft hij die pot leerd? Hoe kan dat? Ja, nou, creatief met je telefoon wat dat betreft. Pieterke had ik even hier, ik weet net correct waar ze bij komt, maar Fries Krommers is het PvdA stemt, dat ken het hoor, zonder Joost. Dat zoen je haast inderdaad zeker dat wel goed slag is. En je had dan ook altijd met mensen die het krijgt dan ben net goed door. Want Sander de Rauwe, het was ik helemaal in het CDA, die dacht, ja. Ik maak het even niet in. Ja, maar die liet een foto maatje van hemzelf. En dat is natuurlijk net een stemfee of selfie of wat dan ook. Zo maar het dus duidelijk net. Rieks, dan hoe is Stuart neer het wel? Wennen zijn jou? Het is de oorzaak altijd op het stembureau, maar ja, je moet net de stem. Ik was hartstikke onwennig. Soesto, wie dat wat voor jou om zo'n foto te maken? Ja, geinig. Wat ik vooral leuk vind is dat je ze heel veel ziet. Dus blijkbaar doet er iets op internet. En het leuke daarvan is dat, nou ja, als het een gimmickje wordt, hopelijk leidt het ook tot veel meer mensen die gaan stemmen. Dus in die vind alleen nog al om de precies om een selfie. Exclusief, ik wil ook zo'n selfie, weet je wel. Dus als dat zo zou werken, dan zou dat hartstikke leuk zijn. Ja. Maar mooi, hè? Ja, het mag. Er is in de wet eigenlijk heel weinig geregeld over wat tegenwoordig allemaal met digitale media kan. Dus dan val je terug op wat er wel in staat. En ja, je mag niet anderen hinderen in het stemgeheim. Hè? Dus ja, dat is volgens mij de enige restrictie. Ja. Dus als die zelf iets aan hokjes zegt, dat is prima. Ja, we zeggen ik trouwens Pecht altijd wat van. Dat is dan wel zo'n toekomman, die doet dat voor het nadelijk. Precies, die doet gelijk mee en zorgt dat hij daarmee ook weer zichtbaar wordt. Ja, dat is hartstikke slim. Zit er een spindokter achter die dat in hem zaait? Ja, ongetwijfeld. Maar dat is niet alleen bij Pechtold zo. Hè. Die campagnes zijn in zoverre voorbereid dat men niks aan het toeval over wil laten. Dus ja, dat is gewoon bedacht. Ja. Er wie nog wat? Douwe, een relatie suve, maar een oud collega van u op Skielge. Ja, dat klopt helemaal. Dat gaat om de listloeken voor de VVD op Skielge, Amarien Scheveke. Die kregen, of die zeggen een tweet waarin Aukje de Vries, waar ik Kamerlid van de VVD, oproep om lokaal te stemmen. Je begon het maar. Ja, nou je stemt vandaag, stem lokaal, stem VVD. En dat is juist ook heel mooi Amarien Scheveke neemt. En Amarien geef ik die dacht van, nou, die kon ik retweeten. Alleen wat werd zich net bewust van wie is dat ze in het stemlokaal zit. Ze zit dus achter de tafel. En ja, dan mag je net beïnvloed je. En dit kan zien worden als beïnvloeding van. Want ja, uiteindelijk zet ze haarzelf op een kaart. Ik weet net, is dit beïnvloeding van? Ja, zo wordt het wel opgevat. En ook hiervoor geldt weer dat die spelregels kwamen natuurlijk allemaal uit het tijdperk voordat er überhaupt internet was. Hè. En ja, hoe makkelijk is het om even snel iets te retweeten? Dus ik snap wel dat in het moment zoiets kan gebeuren. Maar goed, het is beïnvloeding. En zo wordt het gezien. Ja, uiteindelijk vond de burgemeester van Skielge Bats van, nou, dit maar wel gewoon net wan. Nee, maar ze is dus verwijderen van het stembureau. Dat vind ik nog wel wat. En ik vind het echt wel wat dat je toch wel
Amarins, ik ken haar, ze is net onnozel. Die kind toch echt wel nooit toch hebben over, hey, dit mag ik net op wol van. Nee, nou, dat zie je ook los van verkiezingen met tweets wel eens vaker. Hè. Juist omdat het zo snel en zo makkelijk is. Maar het is juist ook voor leden van een stembureau ontzettend belangrijk dat je iedere schijn die er mogelijkerwijs kan zijn, dat je die verder van je houdt. Ik denk dat daarom ook in ieder geval de burgemeester ook heeft gezegd van nou, die moeten we niet doen. Okay. Zaten we uitgebreid excuses ja, dat zeker. Maar we zien een reltie. Hartstikke mooi. Erin, ja, dat gaan we voor. We hebben ook wat oors van mensen, nou ja, Rieks, die wist hoe het wil dat hij net hoorde te stemmen. Maar dan ben ik een per die binnen de fout ingang, hè? Nou ja, dat wie van de week al in het nieuws dat honderden mensen, ik meen dat het getal ergens rond de 12 van 100 lei, dat die toch contact opnam met de gemeente van hey, we brengen mijn stemformulier. Want zowel in Ljouwt de Friese Mannen als de RVN waar het niet stemt, dat is in november al gebeurd. Ja, dus die mensen, die alles gaat natuurlijk om die verkiezingen, dus die bellen naar de gemeente van ja, we brengen mijn formulier. Dus dat wie wel redelijk oplost. Ik denk dat het wel duidelijk weer, maar toch een heel opvallende tweet nog van Irene Wust. Reetrieder wend het op het JRVN. Had best willen stemmen vandaag, maar zonder stembiljet ontvangen van de gemeente is het vrij lastig stemmen. En zij wist dus echt net? Nou, zo je net zo'n tweet plaatsen in de microfoon. En het is al vrij duidelijk maken dat zie je het net goed te stemmen om alle reacties te zien. Maar en eigenlijk wel heel vreemd, want we hebben natuurlijk een geweldig spotje gewoon. Ik in West-Stellingwerf. Van de burgemeester. Is dat even zien litten? Ja, ik heb wel even een stukje zien litten. Is burgemeester van Klaveren. Die roept de mensen op om te stemmen. Let even een fragment. Inwoners van onze gemeente. Op 19 maart aanstaande zijn er wederom verkiezingen voor de gemeenteraad. Door nu uw stem uit te brengen op een van de 7 partijen bepaalt u voor de toekomst hoe bijvoorbeeld het onderwijs, de ruimtelijke inrichting of het armoedebeleid binnen onze gemeente eruit gaat zien. Het mogen stemmen is een verworven recht. Maakt u er alstublieft gebruik van. Ja, en dat liep het wel aardig te wezen, hè? Of net? Inhoudelijk heeft hij helemaal gelijk. Of dit nou het appel is wat de meeste kiezers ook naar het stembureau krijgen, dat vraag ik me dan wel eens af. Maar toch inhoudelijk heeft hij gelijk. Alleen ik denk dat gemeenten zich en politieke partijen zich ook wel goed moeten realiseren dat juist met zulke opkomstcijfers dat het ontzettend belangrijk is dat je allerlei manieren vindt om mensen ook echt te bewegen om te gaan stemmen. Dus. Dat is die advies. Ik wil ook even hebben over het oors. Want ja, het is meer stelt, maar de bekendheid van gemeente Rietsleden. Dat toch blikken nu een onderzoek in opdracht van het Algemeen Dagblad. En het blijkt dat de helft van de Nederlanders net eens een Rietslid opnemen kennen. En vooral hoe groter de stad, hoe minder bekendheid met de lokale politicus. Nou, in Friesland speelt dat probleem. En wij namen de proef op som in de gemeente Zuidwest-Friesland. Ik ben Ilk Jattema, ik ben hier in Verwaarden en dit is een prachtdorpje van Zuidwest-Friesland. En raadslid in de gemeente dus? En raadslid in de gemeente, ja, klopt. Voor? Van het CDA, ja. Ik zit nu trein hier in Rieën en vorige keer stond ik wat onderaan de lijst en nu sta ik een plak 4, dus ik heb een heel mooi plakje gekregen. Dit ben ik. Dit is een mevrouw die je bij u steert. Ken je die? Nee, die ken ik niet. Nee? Nog net, hè? Nee, nog net. Soms niet al. Nou, alleen van gezegd, maar voor de rest zegt me dat niks. Nee. Kun je wel überhaupt in je raadslid opnemen hier? In Bolzert? Wat toch dreig? Ja, het is heel dreig. Kun je überhaupt in je raadslid opnemen hier in de gemeente? Nee. Deze mevrouw? Heel goed. Ja, de naam, Ulkje. Kun je een gemeenteraadslid opnemen hier uit Zuidwest-Friesland? Ulkje, want die woont hier in de buurt. Nou, natuurlijk Van Attema en Maarten Affinga. Zo'n gemeenteraadslid er meer ontwammen om zelf te profileren en bekender te maken? Ja, ik vind zeker dat we in gesprek blijven met de burger, maar ik met de ondernemers. Want dan hebben de mensen iets, oké, dit kennen ze voor ons doen en dit willen we graag. Daar is ik even zocht op haar naam. En is ze wat populair? Op Twitter bijvoorbeeld? Nou, ik kom op haar op eigen Twitter-account te lonen. En daar is ze net echt heel actief. Nee. Wat zou dat als dat zou nou juist? Ik bedoel, mensen herkennen haar net. Kun je er wat ontwannen? Of is dat echt gewoon dan maar het lot van een lokale politicus? Ik denk dat als je diezelfde vragen zou stellen van hoeveel Tweede Kamerleden kent u, dat je ongeveer op dezelfde score komt.
En er geldt voor raadsleden ook nog bij dat die doen het allemaal als bijbaan, hè, als naast hun werk. Dus zichtbaar zijn als raadslid, naast de dingen die je er ook allemaal naast, dat is ook gewoon hartstikke lastig. Maar dit is Zuidwest-Friesland. Ja, dat is een grote gemeente. Ik vind het wel zwaarlijk toch? Ja, je kan altijd wel de vraag stellen in hoeverre de afstand tussen de gemeenschap en de gemeente niet te groot wordt. Dus heb je nog connectie met degene die jou vertegenwoordigt. Ja, dat soort dilemma's heb je met schaalvergroting natuurlijk heel snel. Ja. Ja. We praten aan zo verder. Douwe, ook eerst die kant weer op. Naar de redactie. Er is de hele dag nog heel in het vier. Verzameling is nou... alle uitzamelen. En dan kunnen we alles op omroep. Friesland.nl volgen. Kun je helemaal de uitslag hebben zien. Oké, succes daarmee. Rieks, dobbel zitten, want we hebben het aan zijn oer een onderdeel wat wel heel belangrijk is. Margreet de Graaf die scoot aan, want de reden dat deze verkiezing zien worden als de wichtigste eer komt vooral terug de zorg en de taken die de gemeente oernemen van het Riek. Nou, derde is meer oer. Nou, eerst even naar wat oors. Holvert Onzee, een stroom bij Zwarte Haan, strong stwon op de Sediek en een grut museum bij de Lauwerseeg. Samen wat initiatieven om de Waadkust toeristischer te maken en daarmee ook meer mensen naar het gebied te loeken. Maar binnen dit wel de beste oplossing voor de problemen daar. In uw Waadkust Riegen vregen we het goed aan een expert. Hoogleraar Jouke van Diekes verboen onder Waadacademie. De oranje jaren had hij onderzoek gedaan naar de hele Waadzeekust, van Friesland en Denemarken. Nou, hier is de bevolkingsontwikkeling. Dan zie je toch wel vaak dat de bevolking hier het al wat aanneemt. Ja, blauwe dat neemt al. Ja, blauwe neemt al en het groene neemt al, maar dat is hier dus wel een beetje. Maar hier het oorlog neemt eigenlijk al en ook in Duitsland en eigenlijk in het hele gebied. De regio moet bestendiger worden in die leger in. En dat kind met toeristische activiteiten. Je ziet dat de recreatie neemt af. Mensen gaan meer zitten, gaan meer vrije tijd. Er komen meer ouderen. Dus er is meer potentie voor toeristische ontwikkelingen. En mensen gaan ook net alleen met 3 weken in december op vakantie, maar gaan lange weekenden voort. Dus er is op zich een volle grotere markt als vroeger. Het verskaat plan voor de Waadzeekust werkt het ook als een oorjager. Ja, ik denk dat het nou heel goed kan. Er zijn al hier ontwikkelingen gaande van het idee van Holvert Onzee. Er is op het Waard wel meer doen, bij Lauwersoog een ontwikkeling. Haas wil het waterfront opknappen. Nou, ik denk als je dat alle keer een beetje gecoördineerd in gang zetten, dat er zeker mogelijkheden binnen. Want het is een burger toerist, die moet met verschillende dingen vermaken worden. En als je maar één ding hebt, ja, dat is net genoeg. Maar dit is een onderzoek naar wat meest aantrekkelijk gebied. Ja, met mensen wat vies nou een aantrekkelijk gebied? Als je het over die eilanden komt er heel goed uit. En hier in Duitsland haast echt die kustkant wel. En hier is het net. Ook al is de Waadzeekust in Duitsland een succes, hetzelfde moeten wij in Friesland net doen. Samen wat strand op Spuitje had geen doel. De mat zocht worden naar een verskaat on recreatievormen. En de oerhiet moet dat net doen. Ondernemers die met ideeën ontwikkelen en de oerhiet die moet zorgen voor faciliteiten en ook wat voor coördinatie, dat ze net overal hetzelfde doen en dat zal qua in de wielen rennen, maar die combinatie moet het van komen. En dan moet je heel goed marketingonderzoek doen van wat voor doelgroep wil nou dit ha en wat voor doelgroep wil nou dat ha. Nou, ouderen zijn een interessante doelgroep, natuurliefhebbers zijn een interessante doelgroep, maar je moet wel specifiek een product maken wat aanspreekt van die groep. Maar nevens Van Diek moet dat de komende jaren alle jaar goed komen. Nou ja, over 15, 20 jaar dan denk ik dan zijn er prachtige visrestaurants, er zijn wat culturele activiteiten, er zijn activiteiten op het Waard, waar mensen dat beleven kunnen op een bepaalde manier. De viskershaven van Lauwerseeg, die ziet er heel mooi uit met een combinatie van toerisme en visserij. Het waterfront in Haas ziet er heel oors uit. Nou, dat soort dingen, dat hoop ik dat gebeurt de komende 15, 20 jaar. Ja. Toekomstmuziek moeten draaien. Wat misschien nog wel eerder te zien is bij de Waadzeekust, is de stroomstoel van architect Nienke Riks-Joekema. En na het Duits voorbeeld zoen ik in Friesland van die stroomstoel bij de kust steermatten. Vreed hebben we daar een reportage over. Ja, we praten verder over de verkiezings en vooral het aspect van de zwaar. Ons coat verste kost Margreet de Graaf. De stoel is nog warm van Douwe. Maar wij zullen het even hebben over de zwaar. Belangrijk thema. Ja. Heeft u het gestemd? Zeker. En? Ik ga stemd. Ja, was dit zo? Ah, dat is nee, zwaar belang. Daar ben ik bestuurder van. Vereniging van patiëntenverenigingen. Dit wordt politiek. Boven de politieken. Ja. Dus nee. Maar heeft die stem bepalen litten toch het zwaar thema? Ja, vanzelfs.
dat maakt het ook uit dat dit een wichtige verkiezing is. Ja, vanzelfs, want ik denk er net hoe trouwens. Nee, maar ja, ik zit erin, dus ik weet ervan. En dan denk ik, ja, dit is een nieuwe wet. En normaal dan zei de oerhiet van, vakje A zit er maar een 1 in, vakje B zit er maar een 2 in. Maar nou is het aan de gemeente net vastkreun. Het zit gewoon, je bent de vakjes en vul ze maar in. Ja, dan hebben we het over de invulling van de zwaar die het oergeeft van de provincie en de drie de gemeenten. Ja. De wordt zijn, Rieks, dat dit de belangrijkste verkiezingseer binnen, vooral vanwege die zwaar. Klopt dat? Ja, ik denk het wel, want het gaat echt om hele wezenlijke vraagstukken. Als je los van de inhoud bijvoorbeeld budgetair kijkt, dan heb je het wel over bijna een derde groei van de begroting van een gemeente. Gewoon om een indicatie te geven, dat gaat over veel. En het is een behoorlijk grote stelselwijziging waarbij het inderdaad niet meer noodzakelijkerwijs zo is dat er één norm voor iedereen is, maar dat die norm overal opnieuw uitgevonden moet worden. Dat is een hele grote operatie. Ja. Juist waar dat zijn ik in het listloekersdebat, dat we live bij de NOS en dan zei de Arnhemse CDA-listloeker Ine van Burgstede zei dit. Mijn oma die krijgt nieuwe mensen om zich heen omdat er andere personen zijn die betrokken zijn bij haar zorg. Dus dat is al chaos in het hoofd van oma. En niet alleen chaos in haar hoofd, maar ook bij welk loket ze moet zijn. Want ze weet niet precies waar ze moet zijn. Het wonderlijke is dat ik bijna niet aan oma durf uit te leggen wat gaat er dan gebeuren. Want wij weten hier op lokaal niveau eigenlijk nog niet wat er gaat gebeuren. Over iets wat over 9 maanden, over iets wat over 9 maanden al operationeel moet zijn. Zit hier een kern van wie in of is dit politieke praat om stem te winnen? Nee, dit is echt wel weer. Want het is inderdaad een hele grote operatie. En het is nou nog net precies duidelijk van wat gaat er dan over, wat moet ze dan doen en hoeveel yield komt er dan bij. Nou ja, dan is gewoon de periode te kwart. Zeker combineerd met die verkiezings. Er zijn aansnijden coalities, er komen nieuwe gemeenteraadsleden. Die binnen Jelwijze Simmer of Sacleer. Ja, dan is de periode vierstens te kwart. Maar kun je een concreet voorbeeld nemen van een zwaar punt wat naar de gemeente keert van Stoofshuis. Nou, dat komt op een hasses verkeerd met al die nieuwe rietsleden. Ik denk dat ze bijvoorbeeld die wijkverpleegkundigen, de wijkteams, daar had iedereen het over. Maar gemeenten die moet nog een beetje zien van waar is nou echt de behoefte aan en hoe werk je wij nou geer met de verzekerder. Als elke gemeente hier daar opnieuw hoe nadenken moet, dan wordt het gewoon 3 eerst, dus maar voordat ze de wereld daar binnen om met de verzekerder met in stem te praten. Ja, dat komt net goed. Nee. Dus als dat een beetje in regie zet wordt, bijvoorbeeld de staatssecretaris, dan zou het mooi wezen. Ja, we zeggen dus dat dat nou heel bepalend is, denk ik, dat de kiezers het zeggen als een bepalend deel. En dan ik uit al die verkiezingsthema's en al die folders der wies uit worden. Ja, het is een beetje lastig. Ik heb daar geen hard onderzoek voor. Maar het is natuurlijk niet te missen. Hè? Dit is echt terecht, denk ik ook, het item in de verkiezingsdebatten, in de verkiezingscampagnes. Er wordt veel over gesproken, dus ik denk dat het haast niet te missen is. Dus ik hoop ook dat iedereen ook dat mee heeft genomen als motief om te gaan stemmen. Ik zou me daar haast niet anders voor kunnen stellen. Maar ik heb dus net zo. Ik heb net onderblijden. Is dat dom voor mij? Beroepsdeformatie. Ik ben heel veel met andere dingen bezig. Ik weet het niet. Nee, maar het is wel in die zin. Die zwaar ik nog net zo neder. Nee, misschien dat ook wel meespeelt. Maar ik denk vooral dat anders dan andere verkiezingen, en dat is wel een plus, denk ik, is echt een hele grote scherpe verandering die ook zichtbaar moet worden in zo'n campagne. En ja, ik ben natuurlijk ook, ik ben liefhebber, dus ik volg ook alles. Maar het valt mij in ieder geval op dat ontzettend veel aan bod is geweest. En terecht, denk ik ook. Ja. We zeggen echt dat er zwaar gaan binnen, zelfs van uw eigen commissaris. En dit zou de Juster Nieuwsuur. Stel dat morgen een aardverschuiving politiek zich voordoet en er moeten nieuwe colleges met hele nieuwe politieke geledingen worden gevormd. Ja, die nieuwe wethouders die zullen eerst door hun witte broodsweken heen moeten. Die zullen een nieuwe begroting in elkaar moeten sleutelen. En vervolgens moeten ze zo'n belangrijk onderwerp als de decentralisatietaken per 1 januari voorbereiden. Nou, ik heb al gezegd, het lijkt wel of dat ze een missie naar Oeruzgan sturen zonder ze een training mee te hebben gegeven. Dit is onmogelijk om dat te doen. En daar gaan slachtoffers vallen. Daar ben ik van overtuigd. Ja, dat ben Huddewen van uw commissaris. Maar dat is in het verliezen binnen er ook orenwet een oergong. Ik geloof de bijstandwet. Dat is toch hartstikke goed, of niet? Ja, en dat was de andere inhoud, maar daar zag je eigenlijk vergelijkbare argumenten.
En uiteindelijk is die wetwerk en bijstand die we dan nu hebben op zich wel een succes geworden ten opzichte van hoe het was. Maar wat de commissaris hier zegt, daar kan ik hem denk ik wel gelijk ingeven. Want het gaat natuurlijk vooral ook over de invoeringstermijn. En ja, dat is gewoon echt kort dag voor een van de grootste operaties die we de afgelopen 50 jaar in Nederland hebben gehad tussen overheden. En ja, als bestuurskundige kijk je naar de uitvoeringspraktijk onder andere. En ja, ik maak me daar ook wel zorgen over, hoor. Ja, hij zat ook nog wel eens wat hoor. Hij zei net zozeer de kwaliteit van die rietsleden. Maar ja, er komen wel een heel soort naaien aan. En ken die dat wel? Nou ja, ik ken niet wel zonder dat ze inviert binnen in het onderwerp. En daar maak ik me echt zwaar genoeg. Dus ik denk als er meer ruimte komt, bijvoorbeeld het wordt een jaar uitsteld, dan gaan die rietsleden en wethouders die gaan ruimte om even hun in te fretten in het onderwerp. En dan kunnen ze goede besluiten nemen. En wat kunnen wij nou dan? Want dat kruisje is zet. En dan? Ja, daar is nog wel beïnvloedingsmogelijkheid, maar dan moeten mensen die echt pakken. Er is een WMO hier. Mensen kunnen aan ons weten litten van wat vinden wij belangrijk, want wij zijn vanzelfs de stem van de cliënt. En wij jouwen dat we trouw aan gemeenten we maar ze omdenken. Wist toch echt wel hoe het gaat? Ik bedoel, het gebeurt, er wordt coalities vormen. Mensen die denken, ach, ik red het zelf wel weer op. Die gaan toch echt met zorgbelangstelling, toch? Nou ja, dat vind ik jammer. Ja. Maar het is zo mooi wezen. Het hoeft niet eens maar bellen dat kind. Als mensen denken van komt het wel goed met mijn zorg, dan kies ze bellen vanzelfs naar uw adviespunt. Maar mensen kunnen ook even denken van nou, ik vind dit wichtig, neem dat even mee. Gewoon meldpunt zorgfriesland.nl en dan is het klaar. Maar de chaos in de hond van Pakers en Beppers? Ja, maar dan kunnen we net 1, 2 draaien wat dan veroorzaken. Nee, maar is het echt zo? Ja, zeker. De bellies ook wel mensen die zeggen, hoe komt het? Ja, wij weten het dus ook net. Maar wij weten wel waar we heen willen. En dat zullen we uitstralen. En hoe meer mensen dat aan ons witte litten, hoe beter dat het is. We kunnen op dit start nog niet zeggen over de cijfers en de uitslagen. Maar toch aan die Rieks, want het is wel even leuk, even die glazen bal. Even die 30 seconden. Wat wordt de grote winnaar? Ik denk landelijk bezien D66. Ik verwacht dat die met name in de grote steden, er zitten ook veel kiezers natuurlijk, dat die het goed gaan doen. Ik verwacht in Friesland eigenlijk gek genoeg misschien niet zo heel erg veel verschuiving. We hebben ook niet zo heel veel extra lokale partijen. Is dat gunstig bijvoorbeeld dat je het hebben hoe zwart? Nou, dat zou in ieder geval de stabiliteit in de hand werken. Er zijn heel veel nieuwe lokale partijen bijgekomen. Dat heeft ook een versplinterd beeld met zich meegebracht. Straks misschien ook wel naar de stembusgang. Nou, daar hebben we in Friesland, verwacht ik dat in ieder geval niet. Oké, beetje rust. Beetje rust. Oké, laten we daarop hopen. Ja, dit is van Joen. Van 9 uur is op televisie een speciaal verkiezingsprogramma te zien. Van 6 locaties al krijgen reacties op de uitslagen. Dit programma is ook te volgen via radio en via omroeplive.nl. Morgen is er geen Bient, maar ook weer een speciaal programma. En dan kun je dan mooi naar zien en dan krijgen we helemaal bijpraat over de politieke verschoning, ja of nee. Voor nu een hele noffelijke jong.